kan het snelste diamonds vinden? Dat is vandaag de vraag. Ik speel 5 challenges tegen de noobspeler die voor eens en altijd duidelijk gaan maken wie het beste diamonds kan verzamelen. En degene die aan het einde de minste diamonds heeft, valt in de lava en verliest daarbij al zijn diamonds. Ik heb hier 2 vakken. En noobspeler, in een van deze vakken zit een diamond verstopt. En degene die als eerste de diamond vindt, die heeft ja, de eerste challenge gewonnen. Ik denk wel dat ik hem ga winnen hoor. Nou, dat weet ik nog niet. Maar kijk maar eens even in je chest, want omdat jij natuurlijk de noobspeler bent, dacht ik van, yo, jij krijgt een diamond pickaxe en ik krijg een iron pickaxe. Dus jij hebt al een voorsprong. Dus ik zou zeggen, laten we maar beginnen met hakken. 3, 2, 1, go! Go! Oh, ik wil echt die diamond als eerste vinden. Ik ga winnen! Oh, ik dacht even dat je hem al gevonden had. Ik dacht van, nee. Ik wil hem heel erg graag het eerste vinden. Ik wil niet in de lava vallen en al mijn diamonds kwijtraken. Dat zou echt heel erg zijn. Ja, let's go! Ik heb hem! Ja! Oh, dit ging ontzettend snel. Zat hij diep? Ja, hij zat best wel diep inderdaad. Ik denk dat hij bij jou ongeveer... ik ga even meezoeken waar die van jou... Kijk, ik heb hem gevonden. Je kon hem al pakken. Kijk achter je. Maar dat betekent dat ik nu 1 diamond heb en jij geen. Nou, helaas Noob. We gaan gelijk door naar de volgende challenge. Ik heb hier weer 2 vakken. Alleen zitten er deze keer slimeblocks met zombies in. Alleen Noob, ik moet je wat vertellen. Want voor elke zombie die je killt, krijg je 1 diamond. Dus je kan heel erg veel diamonds verdienen deze ronde. Yes! Alleen is het enige ding, je krijgt maar 1 minuut de tijd. Dat gaat mij wel lukken, denk ik. Om er eentje in ieder geval af te slachten. Oké. Nou, ik hoop het voor je. Jij hebt weer wat betere spullen. Je hebt Iron Armor met een diamond zwaard. En ik heb Leather Armor met een diamond zwaard. Dus dit gaat nogal spannend worden. Ik trek hem meteen aan. Noob, ik zou zeggen, probeer niet dood te gaan. Want dan ben je al je diamonds kwijt. Maar gelukkig heb je er nog geen. Dus succes. Oké, de tijd gaat in. Let's go. Oh, mojo. Oh joh, dit is zo lastig. Ah, ik ga snel weer naar boven, Oh nee, de zombies achtervolgen me. Au. Noob, niet doodgaan, hè? Nee. Oh, ik heb een goede tactiek gevonden. Oké, we hebben nog wel maar 20 seconden, dus je moet opschieten, Noob. Ik zit vast. Oh nee. Probeer via de ladder omhoog te komen, Noob. Ben je dood gegaan? Ik ben af. Oh nee. Maar Noob, je kan gelukkig nog eventjes verder. Weet je wat? We hebben nog 30 seconden. Ik maak de challenge ietsje langer. Probeer zoveel mogelijk diamonds op te pakken, oké? Ga ik doen. Misschien kan je vanaf het randje wat zombies slaan. Dat werkt denk ik ook wel goed. Als ik dat even probeer zo. Oh, we hebben echt nog maar 20 seconden. Kom op. Hoeveel diamonds heb je nou? Nee, ga omhoog. Zo snel mogelijk, ga omhoog. Kom op, Noob. Ik ben weer af. Noob, nee, ben je weer af? Oké, de tijd is op. Nou, hopelijk gaat het bij de volgende challenge een stukje beter. Dat betekent dat ik nu 6 diamonds heb en de Noob helaas nog geen. Maar ik zeg jullie alvast, er kan nog van alles veranderen. In beide van deze gaten zitten 10 diamonds verstopt. En degene die als eerst beneden is, staat een hele leuke verrassing te wachten. Oké, Noob, we moeten dus zo snel mogelijk naar beneden hakken. En ben je er een beetje klaar voor? Laten we gaan! Ja, wacht. Ik heb nu ook mijn pickaxe gepakt. En deze keer hebben we gewoon hetzelfde. Want ja, ik dacht ik mats je gewoon de eerste 2 rondes. Dan ga je sowieso winnen. Maar dat ging niet helemaal goed, hè? Nee. Oh, ben je al begonnen? Oké, is goed. Dan ga ik ook beginnen. Ik heb diamanten! Ja, ik heb er ook al eentje. Maar dan zitten er hier dus 10 verstopt. Dus het is ook best logisch dat je wat diamonds kan vinden. Maar voor degene die als eerste beneden is, staat een hele leuke prijs te wachten. En ik ga trouwens niet alle blokken weghakken, want dat ben ik nou wel aan het doen. En dat is misschien niet zo slim. Maar je moet er dus 10 hebben, anders mag je niet door. Lukt het al een beetje? Ik heb er al 4. 4, oké, goed zo. Oh nee, dan heb je er volgens mij al meer opgepakt dan ik in het level. Oh, let's go. Ik heb er nog 1. Ja, oké, dan moet ik hier even kijken. Ja. Oh, het wordt wel een beetje donker, hoor. Ja, bij mij ook. Eens even kijken. Oh, ik zie helemaal niks meer. Ik ook niet. Oh, nee. Oh ja, let's go. Ik heb nog een diamond gevonden. Oké, ben ik er al? Ik zie helemaal niks. Ik zie echt helemaal niks. Waar ben ik? Oh, hier is weer een diamond. Ik ben er al, ik heb er 8. 8? Oh, nee. Volgens mij heb je... Oh, maar ik heb er eentje gemist, denk ik. Oh, ja, nee. Let's go. Ja, ik ben eerder beneden. En even kijken, wat hebben we gekregen? Ik heb 5 diamonds extra. Let's go. Ik heb maar 9 diamanten kunnen vinden. Oh, nee. Nou, Noob, dat zijn er in ieder geval 9, weet je. Je had er nog geen voor dit level. Ik heb nu 20 diamonds en de Noob 9. Maar zoals ik al zei, er kan nog heel veel gebeuren. We hebben hier het volgende level. En zoals je kan zien, zijn hier al een hele hoop diamonds. Alleen dit is natuurlijk nog niet moeilijk genoeg. Want ook in dit level zijn weer zombies aanwezig. Oké, Noob, we krijgen 1 minuut de tijd. Pak maar eventjes wat in de chest zit. En ik zou zeggen, succes met minen. En, oh, yes. De diamond zombies killen met...
Een pickaxe is niet heel erg handig. Oh nee. Ik blijf gewoon achter jou staan en dan mag jij het vuile werk doen. Oké, doei Noob. Nee, wat gebeurt er? Nee. Wacht, Noob, ik ga je hartstikke dood op deze manier, joh. Weet je wat? Ja, dat is ook zo. Maar, oké. Oh, we zijn alweer bijna halverwege, Noob. We moeten echt opschieten met het verzamelen van de diamonds. Ik weet niet, hoeveel heb jij er al gehakt? Ik heb er al 3. 3? Oh, nee. Je hebt er volgens mij al meer dan ik. Of, ik weet het ook allemaal niet zo goed. Ik ga die pakken. Er zitten hier zoveel zombies achter mij aan. Ik pak jouw diamanten. Nee. Hoe durf je? Hoe durf je dat te doen? Hoe durf je dat te... Nee! Ja! Oh, die had ik nog net gepakt. Oké, nog 10 seconden, waar is de... Oh, jij hebt al wat diamonds gevonden. Oké, goed zo. Ik pak hier nog even een diamond. Waag het om hem te stelen. Nee! Oh, je had hem weer bijna gepakt. En stop de tijd. Noob, hoeveel diamonds heb je nou in totaal? Ik heb er nu in totaal 16. 16 diamonds, oké. Ik had er 9 voordat ik begon, dus ik heb er deze level 7 gehaald. Oké, ik heb nu 27 diamonds en de noob heeft 16 diamonds. Maar ik vertel jullie alvast, de laatste ronde is alles bepalen. Dit level noem ik het dirt parcours. We beginnen hier aan deze kant. En wie het eerste hier bij de overkant is, wint de inhoud van deze chest. En Noob, ik kan je vertellen, dat is meer dan de diamonds die ik heb. Dus je kan gewoon nog winnen in dit laatste level. Yes, dat gaan we wel lukken met de durfblokjes, denk ik. Ja, dat denk ik ook. En degene die verliest trouwens, die komt in de lava terecht en verliest al zijn diamonds. Maar dit level is de lava nog veilig, hoor. Dus weet je wat, ik zou zeggen, succes. Dit is een dirt parcours. Ja. Speciaal voor jou gedaan trouwens. En, oh joh, je gaat nog best goed. Oh nee, ik val er ook in. Nee. Dat was niet de bedoeling. Snel opnieuw. Hij gaat er weer in. Ik ga gelijk verder lopen. Ik wil niet nog een keer vallen. Oh, als die ladder daar niet zat, dan was ik gewoon keihard gevallen. Oké, Noob. Nee, het is niet moeilijk. Oh, nee. Nu val ik er zelf ook in. Oké, ik zeg wel helemaal niks meer. Oh, dit is zo spannend. Degene die dit verliest, verliest gewoon alles. Oké. Nou, die ladders, ik weet niet. Ik ga daar niet zo lekker op. Ik doe het eigenlijk normaal altijd zonder ladders. Maar ik dacht, voor de Noob moeten hier eventjes wat laddertjes staan natuurlijk. Hoppakee. Au, dus lava is heet. Hey Noob, ik wil niet veel zeggen, maar ik ben echt al heel erg ver, weet je dat? Oh, yo, je gaat nog best snel, hoor. Oké, je moet gewoon op die ladder springen, ja? Goed zo. Oké, dit wordt iets spannend. Ik ga snel verder. Nee, ga je nou weer af? Hij gaat weer af, dames en heren. Het is niet normaal. Redden. Heel goed, Noob. Heel goed. Je bent er bijna. Je bent op 1/3 nu. Ik ben echt bijna bij het einde. Spring er weer in. Oh, Noob. Wat doe je nou? Oké, Noob. Ik denk dat ik nu wel bijna bij het einde... Ja, ik ben er. Noob, ik heb gewonnen. Let's go. Wat krijg ik? 64 diamond blocks. Oké, Noob. Dit betekent dat jij nou jouw straf moet ondergaan. En al jouw diamonds gaat kwijtraken. Ja, het gaat echt gebeuren. Ik zou eerder zeggen, het gaat echt gebeuren. Oké, in 3, 2, 1. Joejoe, doei. En ja, doei Noob. Dan gaan al zijn spullen. Klik hier op deze video, want hier heb ik een goldfabriek gemaakt in Minecraft. En dit moet je zeker checken. Vergeet ook zeker niet even te abonneren hier beneden. En kom op, waar wacht je op? Klik nog even op deze video, want dat gaat weg. In 3, 2, 1.